Het is niet de eerste keer dat ik hier bij FUTech ben en ik moet zeggen altijd zeer interessant, zeer boeiend. Zeker omdat het volledig mobiliteitsgerelateerd, maar ook energiegerelateerd is. En alles wat ze hier ontwikkelen, dat ademt innovatie uit. En het is dan natuurlijk ook goed dat ook de mensen kunnen leren dat er ook iets voor hunzelf kan zijn. En daarvoor zijn open bedrijvendagen als deze zeker heel interessant. Wij bestaan momenteel 15 jaar. Dus voor ons is dit absoluut een perfecte momentum om nieuwe producten in de kijker te zetten. Dus wij lanceren vandaag een nieuwe laadpaal, een bidirectionele laadpaal, nieuwe technieken. Dus wij combineren dat dan graag. En het is ook wel leuk dat er dan heel veel mensen ook op een zondag tijd nemen om hier naartoe te komen. VOCA Open Bedrijvendag in Limburg zijn 15 bedrijven die hun deuren openzetten en in Gans-Vlaanderen zijn dat 250. Ondernemers doen goede zaken en die goede zaken die zorgen ervoor dat er welvaart en welzijn is in onze regio. En die ondernemers die zorgen ook voor innovatie en vernieuwing en we zitten hier op FUTech, een van onze voorlopers in die groene transitie en dat hebben we nodig. Het is natuurlijk altijd heel tof als uw gemeente extra in de picture wordt gezet. En ik denk dat dat voor Tessenderlo wel belangrijk is, want we hebben heel veel bedrijven in Tessenderlo. We zijn er ook voor gekend. Dus zo'n open bedrijvendag is denk ik heel simpel. Ik kom hier dagelijks voorbij gereden en ik wist eigenlijk niet goed wat dat FUTech deed. Dus, en ik vond ook dat het heel duidelijk was uitgelegd. Iedereen gaat elektrisch moeten rijden, iedereen moet zuiniger omgaan met energie en dat is hier wel echt de plaats voor te zijn en voor te komen bezoeken. Wij komen helemaal uit Brugge. Ik werk voor een producent van zonnepaneelconnectoren en hier gebruiken ze onze producten rechtstreeks. Het is leuk om te zien hoe dat ons product hier hands-on gebruikt wordt. Wij laten elke dag opnieuw zien dat Limburg een hele innovatieve provincie is. En vandaag doen de bedrijven daaraan mee. En wij klagen altijd in Limburg dat onze studenten onze provincie verlaten en elders gaan werken. Wel, vandaag laten onze bedrijven zien dat de jeugd hier een enorme mooie toekomst heeft. Wel, ik vond het een heel bijzonder boeiend bedrijfsbezoek. Het is natuurlijk ook iets wat een hot item is. Willen we de transitie doen van energie. Dus we hebben moonshooters nodig, mensen die vooruitlopen in hun sector, in hun niche. En zo komen we met nieuwe innovatie, nieuwe technologie, nieuwe productontwikkeling. En daar zijn we trots op. Wat ik ook wel gemerkt heb op een bedrijvendag, eigenlijk is het een ideaal teambuilding moment. Want de laatste week is heel het team, heel de organisatie, mensen van verschillende departementen zijn verplicht in dialoog gegaan om een fantastische resultaat te leveren. Men ziet dan ook hoe dat de mensen effectief werken, in welke omgeving ze werken, hoe dat de omgang met het personeel is. En ze halen natuurlijk ook altijd het beste van zichzelf naar boven. En ik vind dat prachtig.